Nou, we hebben een aantal dagen nog nagedacht. We hebben het, de laatste dagen, op woensdag hebben ze het toen bericht. En we hebben toen op maandag hebben we de fractieberaad gehad en daar hebben we alles geanalyseerd. En toen hebben we gezegd, ja, met zo'n partij die zo met de afspraken omgaat, ondanks waarschuwingen van ons vooraf, hè, want we praten natuurlijk al een paar maanden over dit dossier van de zandwinning, kunnen wij niet samenwerken. Want ja, dan moeten we het vertrouwen opzeggen. We hebben een goed functionerend team die goed samenwerkt. Er zijn geen grepen in de kas dient. Er zijn geen miljoenen overschrijdingen dient. Er zijn geen aanwijsbare redenen dat het ten niet goed functioneren zal. De FNP die luistert naar de mensen, verhoort van mening. 15.000 mensen, meer dan 60 meter behang met de handtekeningen haast niet opkennen. Wij luisteren naar de mensen. En de beide partijen zijn bang dat het in de toekomst nog een keer gebeuren kan. Het is net uit te lezen. Ja, dat snap ik niet, dat ze het onbegrijpelijk zijn. We hebben sinds november zitten we al, of oktober zitten we al in gesprek met elkaar. We hebben ook een aantal keren, heb ik ook tegen Jan Volbedaal onder vier ogen gezegd, Jan, dit gaat niet goed zo. Dit moet echt anders. En dan, ja, dan kun je het onbegrijpelijk noemen. Maar dan heb je ergens toch, dan is er denk ik toch cameragedrag of radiogedrag, wat ik niet kan begrijpen in ieder geval. Als dit net meer kan in een democratisch bestel, ja, en dat we dat toch zo eens vertrouwen beskammen wijzen. Ik kan het net vertellen, ik snap het net. Maar is dat net wel heel hut naar Ian Hobbel? Nee, dit is net Ian Hobbel. Het is een aaneenstapeling van wat er voor gebeurd is. En we zijn 3 kwartier bezig en we hebben gezien dat dat net werkt. En met name ook naar de toekomst, wat we nog aan dossiers op tafel krijgen, hebben wij daar geen vertrouwen in. Kan er nog iets van een lijnpoging ondernomen worden? Ik heb de signalen echt opvangen van collega's van Sanden en Storms. En dan zorg ik dat als een heilloze weg. En dus, hoe ziet de toekomst eruit? Er zal in de toekomst op een of andere wijze, de manier waarop weet ik net, door ik net op verder om een college komen zonder de FNP